Kijk nou, ik heb allemaal bloed. Help, zou er iemand die mij kan helpen? Help! Het is allemaal bloed. Help, alsjeblieft. Help nou, kijk eens. Kijk. Ja. Kom je helpen alsjeblieft, kijk eens. Het is allemaal bloed. Wat dorst. Ik hoor deze erop en hoort het niet meer, hè? Zal ik deze hier met de lezen? Wil je ook die vasthouden dan? Wil ik hem vasthouden? Nou, pak ik even spul. Ja. Dan kan ik het doen. Ja. Ik ben Hieke en ik ben 12 jaar en ik ben dus de jongste van Nederland. En ik had de EHBO-diploma van de volwassenen. En nou haast je het in de klas, haast een spreekbeurt. Ja. En waar gaat die hoor? EHBO. Trainingsgebruik. Roep om hulp. Verwijder elektroden uit verpakking aan achterkant apparaat. Bevestig elektroden op ontblote borst zoals afgebeeld. Waarom woest u zo graag dat EHBO-diploma hebben? Omdat mijn mama mij EHBO doet. En ik wil graag mij helpen. En mocht dat ik meteen? Nee, ik mocht eerst alleen maar pleister plakken. Balen. Ja. En waarom woest er graag meer? Nou, ik wil echt dingen doen. Pleister plakken is altijd wel. Maar bijvoorbeeld reanimeren of iets zoals, dat had maar bijna maar 1 keer in je leven. Ja, en als er hier op straat loopt en die had wat ergens, ja, dan is een pleister net genoeg natuurlijk. Nee, daar maakt meer van. En kijk wel in België of ergens zo'n België, maar misschien binnen ze er net. Dan binnen sommige dingen krijg de stabiele zijlegging. Die meeste binnen maar een beetje van de DA. Daar mag het weten. Het is wel ongelooflijk dat je dat aan onder was. Ja. Maar je wel heel stoer wezen. Ja, dat ben ik ook. We gaan nu de stabiele zijlegging doen. Dan ga ik eerst aanspreken en schudden. Mevrouw, bent u er nog? Nu gaan we eerst de ademhalingcontrole doen. Ze had nog adem. Dit was eigenlijk 10 seconden. Dan gaan we haar omdraaien. En waarom woest u zo graag mensen helpen als ze wat ha? Omdat ik vind, binnen net zo volle mensen die shirten het wel, maar die kunnen dan niks doen. En daar wil ik dus mij voor helpen. Dan gaan we weer even kort ademhalingcontrole dan. En nu had ze geen adem meer. En dan doe ik eerst verder met de reanimatie. Wie wil het straks ook nog proberen? Ja, Alice. Trainingsgebruik. Roep om hulp. Verwijder elektroden uit verpakking aan achterkant apparaat. Ga door. En nu moet je weer met die handen op de buik. Ja. Ga door. Gedurende 1 minuut. Hier kan mij skieren. Wat voor cijfer heeft u gekregen voor die spreekbeurt? 9. Dus het ging goed. Ja, heel goed. Goedemiddag. Derde les. Jullie zijn eigenlijk allemaal computeraars. Alleen wat ik hoorde, dat was van, nou, kom eens even, want ja, er is hier en daar wel wat weggezakt. En nou die Windows 10, dan heb je zo een bureaublad. En je hebt nog iets met vierkantjes of hokjes of tegeltjes. En wat moeten we daarmee? Als je nou Windows 10 hebt, dan komt Windows 10 en die zegt je moet eigenlijk gebruiken de nieuwe browser van Microsoft en die heet Edge. Wij hebben al diverse cursussen gedaan, maar omdat we nu op 10 overgegaan, Windows 10, dacht ik, kunnen we wel wat bijspijkeren. En evengoed wel alles weer een beetje ophalen. Als we die in willen stellen,
Dan gaan we eerst eens even met z'n allen naar start. En als we dat hebben, dan gaan we naar instellingen. In mijn laptop staat standaard ingesteld Google Chrome. En we willen naar die Edge toe. Ik weet niet hoe die bij jullie ingesteld staat. Hebben we hem allemaal? Hij staat er wel te toveren ervoor, maar ja, hij zit er bij al onder. Hij staat er wel, maar ik wil op het internet, heb ik ook op je scherm staan, internet, maar die staat hier ook niet in, toch? Ik ben nu gepensioneerd en ik wil er eigenlijk ook wat meer met die foto's mee gaan doen, zeg maar. Dus de opslag ervan. Nou ja, dat is voor mij al een beetje akkerak, een moeilijk woord, maar dat is het eigenlijk. Dus ik wil er eigenlijk gewoon wat meer van weten. Zie? En hoe verrint het tot nou toe, die cursus? Kun je het al wat goed volgen? Is het te dwang? Het is hartstikke goed te doen. Het gaat mooi rustig. En het is niet de eerste keer dat ik een cursus volg, hoor. Voorheen hadden we XP op een computer. En nu dus 10. En nou ja, goed, het is toch allemaal weer anders. Dus om er echt een beetje goed mee te kunnen, heb ik toch wel iets nodig. En daar moet ik bij zeggen, het is mijn hobby, niet de computer. Hè? Dus het is steeds weer opnieuw opletten. En ermee aan de gang gaan. Hij geeft aan dat hij verbinding heeft. Al die lastige dingen, instellingen en alles. Ja. Dat denk ik van, nou, daar ben je mooi de expert in. Jo, dat nog even voor iedereen goed toch? En dan kun je ze dat lekker doorslaan. Nee, dat is leuk bedacht. Maar het gaat erom dat men vertrouwd wordt met het ding. Dat men dat zelf gaat doen. Wij gaan bijvoorbeeld straks een website even uitvergroten. Want wij zitten hier met mensen die allemaal een bril op hebben. En allemaal misschien wel meer willen zien dan dat er te zien is. Nou, hoe maak je een bladzijde groter? En hoe scroll je? En hoe stel je dingen die je vaak gebruikt in? Dat moeten ze zelf doen. Want als ik dat doe, ik hoor dan altijd van mensen die zeggen, ja, mijn kleinkinderen die hebben me dat even voordaan, maar die waren al klaar voordat ik begon te kijken. Dus dat soort verschillen, dat moeten we proberen om erin te krijgen, zeg maar. En dat is dus niet altijd even makkelijk. Ja,